Welkom bij het Kolmer Oproerjournaal. Ze hebben u verteld dat we bij de protestante kerken wijzen maar hier in Kolm. En daar ben een hele aantal vrouwen bezig om klein te maken voor het Kolmer Oproer. Wat doe je voor het Kolmer Oproer? Ik werk je met 15 vrijwillige dames uit Kolm en omkrieten aan de klaaiing van het stik. Dus alles wat de spelers aan hebben? Ja, ja. We zullen aan het overzien de kleding slaan. Ja. En wat meid je al je zag? We maken je klaaiing voor de Franse soldaten en voor de bevolking, de dorpelingen en ja, voor de hoofdrolspelers natuurlijk. En hoe wist nou was het meidje maast? Ja, daar had ik wel menig nachtje van weggelijn. Ja? Maar ik zei ze ja, maar dat moest eerst wel even bedenken. Wieten wat de regisseur wil, dus dat moet allemaal wel een beetje in nauw overleg. Maar haast echt die eigen ideeën erover, dus dan moet je wat op één lijn komen. En hoe vaak kom je hem nog binnenkwam hier in het ProRegen? Elke vreed. En ja, gaan we het dan op die het klaar? Nou, dat is de bedoeling wel, ja. Nou, ik let eerst even, dit is ingangszet voor de Franse soldaten, dat worden de broeken. Die binnen eigenlijk haast klaar. Dat is wit, hè? Dat is wel heel wit, maar Ja, dat hier zeg. Wel besmettelijk eigenlijk. Ja, maar daar wordt nog wel wat aan dienen. Nou, deze. Ja? Voor de dorpelingen, de bandjes. De jonkjes, mijn naam. Ja, daar ben ik mee, hè? Ja. Ja, ziet er mooi uit al, ja. Mooi jakje, maken door de fralje. Hier uit Kolm. Nou. Nou, hier is dus het eindresultaat van het Joske. Zo ongeveer. Zo gaat de Franse soldaten aan de boppenkant wat uitzien. Konden ze nog wel vechten met zulke mooie kleren hoor. Dat moeten we nog beleven. Ja, maar het ziet er heel mooi uit. Je gaat het in ieder geval tot Kolm oprijden. We gaan bij de dames was die te klein maken voor het Kolmer Oproer. Je van de achtergrond van de mooie kerken dit je staat, bedank ik je voor het zien en graag tot nog een keer.